Welkom bij de yoga in Deventer en omgeving. Ja, ze zeggen dat we op het ogenblik in een crisis zitten. De coronaviruscrisis. En ja, crisissen, daar heb ik altijd veel van geleerd in mijn leven. En ik bekijk het altijd van de spirituele kant. Dat ik zoiets heb van, ja, waarom is dat door een vleermuis overgebracht? En als je kijkt in het boek Ziekte, de sleutel tot zelfbevrijding. Wat hebben wij te leren van virussen en infecties? En hoe is ons gedrag tijdens een crisis? Nou ja, dat hamsteren, dat heeft mij geïntrigeerd. Dat ik dacht van, hamsteren, waar komt dat vandaan? En zo. En hoe zit dat? En welke mensen doen dat hamsteren? Enzovoort. En ja, persoonlijk ben ik daarmee opgevoed. Mijn moeder heeft de oorlog meegemaakt. En die hebben echt wel honger gehad. Ze hadden het niet best in de oorlog. En zelfs 20, 25 jaar na de oorlog, als je bij ons een keukenkastje opentrok, dan vlogen de blikken om je kop heen. Zij hamsterden van alles aan blikken. Hè? En terwijl, ja, we hebben toen alleen maar de Koude Oorlog meegemaakt. Maar altijd te veel in huis. Altijd te veel in huis. Maar dat kwam vanuit die hongerwinter en vanuit dat ze ja, heel vaak een leeg buikje hadden. Dus ik weet er alles van dat hamsteren. En toen werd ik zelfs nog yoga-docent. Dat ik dacht van, hé, dat is leuk, die hamstertheorie en dat van mijn moeder. Maar ten eerste, yoga. Dat hamsteren, dat komt vanuit het Muladhara-chakra. Wortelchakra heet het, als je het vertaalt vanuit het Sanskriet. En dat is angst. Angst. Dus merk jij dat je ook gehamsterd hebt, dan zou je dat eerste chakra eens bewust kunnen worden. Doe veel oefeningen met de benen. Losmaken, sterk maken, evenwichtsoefeningen, voetmassage, visualisaties, gebruik de kleur rood, trek rode sokken aan. Enzovoort. Hè? Lees er maar wat over op internet, over het Muladhara chakra, het eerste chakra. Daar is een relatie tussen dat hamsteren en dat eerste chakra. Dan kom je op, ja, liefde, vertrouwen. Vertrouwen. Hè? Wij leven op het ogenblik in een controlemaatschappij. Hè? Dat we ja, proberen alles onder controle te krijgen, dat virus enzovoort. Maar dat je vertrouwt. Nou ja, zelf heb ik dat ook al gedaan. Omdat die reizen allemaal zo goedkoop zijn, hebben wij nu al 3 reizen geboekt. We gaan eind april weg. We gaan een spirituele mooie reis naar Samos in juli. En India, de erotische tempels, zijn ook al geboekt. Hè, want wij hebben een soort vertrouwen van, ach, dat komt wel goed. Dat komt wel goed. Hè? En dan zie je dat heel veel mensen in angst zijn dat je nu die reisjes voor heel weinig geld kunt boeken. Maar dat vertrouwen, dat is ook dat je daar een soort mantra voor gebruikt. He, van ik heb het goed en alles komt weer op zijn pootjes terecht. He, dat je je hart openstelt. Dat je ook woorden praat vanuit vertrouwen. He. En niet die angst onderdrukken, want dat zie je op het ogenblik ook veel op Facebook. Dat mensen zeggen van, ja, dat angstvirus is groter dan het coronavirus en zo. Nee, soms kun je best angst hebben. Hè? Maar dat je ook wel weer ja, humor hebt over die angst. Hè? En dat je, dat je dat relativeert. Dus vertrouwen is echt iets wat mooi in relatie staat met het hamsteren. Dan, dat geldt voor heel veel dingen, ook in de yogawereld, dat je eens het omgekeerde doet. Dus je ziet dat de wereld aan het hamsteren is. En dan heb je zoiets van, zou dat woord onthamsteren ook bestaan? Nou, dat hebben wij toegepast. Dus wij hebben gekeken in de keukenkastjes van, wat staat er al een hele poos en wat kan weg? Zijn er nog mensen die we kunnen helpen met bepaalde producten die we hebben? En ja, dat is gewoon heel mooi om te zien, dat je dan relativeert, dat je ziet dat de omgeving om je heen allerlei dingen hamstert.
Hè? Zelfs, ik had een beetje keelpijn en wat grieperig en zo. En ja, dan blijkt de paracetamol helemaal niet meer aanwezig te zijn. Hè? Nergens meer een paracetamolletje te vinden. Hè? Hamsteren. Hè? Dus kijk daar ook eens naar. Dan, vanuit welke gevoelens komt dat hamsteren? Hè? Is het alleen maar die angst? Of zoals bij mij, mijn moeder. Hè? Je jeugd, dat je al bent opgevoed in je jeugd met hamsteren. Hè? Komt het voort vanuit vertrouwen? Komt het voort vanuit vaste patronen? Hè? Dat zou ook kunnen. Hè? Dus daarom, ja, waar ik net zei, dat onthamsteren, hè? Pas dat eens toe. Dan, ja, dit wordt interessant. Want ik vroeg mij af, waarom nou toiletpapier? Ik heb het nog gevraagd in mijn yogalessen. Dat ik zei van, weten jullie ook, want ja, ik snap het helemaal niet. Waarom nou toiletpapier? Je kunt je nog voorstellen dat je brood hamstert. Of dat je medicijnen hamstert of zo. Dat je dat nog bang bent dat dat er niet meer komt of zo. Maar waarom toiletpapier? Nou ja, als je 20 keer in India bent geweest zoals ik, dan gebruik je helemaal geen toiletpapier meer. Dan gebruik je water. En noem maar op, dus ja, dat is toch genoeg om, om je billen mee af te vegen, zou ik zeggen. Hè? Je hoeft hier maar de tuin in te lopen en er liggen blaadjes en elke dag komt de krant en zo. Nou ja, als je daarnaar kijkt, dan is het vanuit het yoga perspectief, is dat wel te verklaren. En dan komen we weer uit op dat eerste chakra. En dat is toch eigenlijk ook wel grappig. Want dat eerste chakra, dat is ook de cursus loslaten. Nou ja, als jij niet kunt loslaten, wat koop je dan? Toiletpapier natuurlijk. Dus de psychologische verklaring van hamsteren en toiletpapier, dat is bij de yoga zo gevonden. Dat eerste chakra, de cursus loslaten. Nou ja, dat loslaten, daar zou ik nog een hele middag over kunnen praten. Misschien dat ik daar nog wel een stukje filmpje over maak, want dat is een heel interessant thema, de cursus loslaten. Nou ja, dit zijn wel zo de belangrijkste dingen die je eens voor jezelf na kunt gaan als je merkt dat je aan het hamsteren bent geweest. En ik hoop dat wij in 2040 of in 2050, dat we dan nog lachend tegen elkaar zeggen van, goh, hè, we hebben deze week hebben we de laatste toiletrol hebben we opgemaakt die onze ouders hamsterden in 2020. En nu zijn we 30 jaar verder, 20, 30 jaar verder. En nu hebben we de laatste toiletrol uit de kast gehaald. Dat zou toch leuk zijn als we dat met elkaar kunnen delen over 20, 30 jaar. Dus ik wens jullie een hele goede onthamster-energie. En met een yoga groet en hopelijk weer snel op de yogamat voor de cursus loslaten en heel veel andere mooie thema's bij de yoga. Met een yoga groet, Peggy.